Dit is wel een van de plekjes. Hè. We hebben een museum, en we hebben de molen en we hebben het hertenkamp. We zijn het hertenkamp aan het renoveren en herinrichten. En ja, daar hoort een opruimactie bij en dat zijn we nu aan het doen. En we gaan het straks opnieuw inplanten en inrichten. Wat zijn jou? Het is wat koud. Ja. Nou, dan ga ik ook de muts maar op. Ja, ik doe dat verschillende jaar. Ik weet niet hoe lang, dat weet ik echt niet. Nee? Nee, dat heb ik niet opgeschreven. Maar wel meer dan 20 hier, toch? Ja, ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Een bij ons van de buurt. En die zegt nou, is het niet wat voor jou? In de Bergsstraat moeilijk dan, maar nou, ik zeg misschien wel. Nou, zo ben ik erin gekomen. Ik vind het mooi werk. Wat is er zo mooi aan? Ja, die beesten, joh. Want vroeger, nu krijg je de biks. Maar vroeger was er een man die bracht mij allemaal brood. Dan had ik zo'n voor in de week zo'n voor 8 van die zakken brood. Met balen. Huh? En, nou, en dan stond ik er tussenin en dan zei ik, nou, hier wat en hier wat en hier wat. Nou, dan had me zo de handen weg. Stonden mooi allemaal zo rondom me heen. Ja, prachtig. Prachtig mooi. Nou, ik ga er 2 keer daags heen. Ja. Dus. Ja, het is aardig druk maar dan. Ja, nou, zie nou wel. Hè. Ik heb het nou heb ik het drukker mee bij de zomer vanzelf, want dan is er wat gras. Dan ga ik maar 1 keer daags heen. Dan kijk ik zo wat beks en dan is dat makkelijker. Maar. Ja. Wat heb je vroeger altijd dier? Ja, heb ik bij de boer geweest. Ja. En ik heb in het bos gewerkt. Nee, de beesten heb ik niet helemaal. Nee? Nee, ik ken ze niet. Ik ken ze niet uit elkaar. Nee. Zeker. Ze lijken allemaal op elkaar. Hè? Maar heb je ook een speciale baan hier? Nou, ze zijn allemaal nou, ja, ze zijn allemaal aardige beesten. En, ja, ik ben er blij mee zo dat ik dat even doe. Maar ja, dat zal ik een keer ophouden. Maar je bent nog fit genoeg om nog even terug te gaan, toch? Ja, dat gaat best. Ja. Nog, tot nog toe. Ik zo wel, willen we net met Staatsbosbeheer vergelijken worden. Wij voor iets erbij. Ik heb al eens een keer een jong hetje de hekken zelf afgetrokken. Maar dat wou niet. Oh ja? Dat wou niet goed. Hè? De beestje aan de hele dagen ja, hoe zeg ik dat? Maar het wou niet. De lam wou niet. Nou, en ik ging hier naar het hok en lag hier mooi in het hok. En ik denk, nou, je hebt misschien hoe dat moet. Ik zei, nou, ik stapte zo heen zo en ik praat zo met hem zo. En dan boog ik me zo, iedere keer een beetje voorover zo. En toen pakte die pootjes aan zijn eindje uit al. En toen pakte die pootjes beet. En ja, dan sprong het overeind vanzelf. Maar ik had een jonge hetje in de hand. Dat is me er nooit overkomen. Nooit. 1 keer. Wel heel bijzonder. Ja, dat is toch bijzonder. Ja, dat is me er nooit overkomen. Maar anders nee. Ik vind het niet zoveel nieuws. Ik ben ook niet zo'n prater, dus... Nee? Wat gaat best.